Caipirinha, dat is de laatste zomersingle. En ja, ik moet zeggen, hij wordt overal fantastisch opgepikt. En ja, we kunnen alleen maar heel blij zijn dat hij overal zo goed gedraaid wordt. Ook bij de zuidenburen doet hij het heel erg goed. En ja, op TV Oranje komt de club vaak voorbij, dus ja, wat willen we nog meer? Ja, wat was nou de titel precies? Want het is een tongbreker, hè? Het is een echte tongbreker. Het is Caipirinha en het is een Braziliaanse cocktail. Ja, er gaat onder andere in bastardsuiker, limoen. En ja, de ene doet het met rum en de andere doet er weer wat anders bij in. Maar ik moet zelf zeggen dat ik het zelf nog niet gedronken heb. Maar voor degene waar ik van gehoord heb die het gedronken hebben, kan je er in ieder geval wel goed slecht van worden. Dezelfde avond en de volgende dag nog. Ja, we hopen natuurlijk dat de plaat Caipirinha nog even lekker door blijft stijgen. En nou, zolang als het een klein beetje mooi weer blijft in Nederland, dan zijn wij heel dik tevreden. En dan is de zomer voorbij en dan? Als de zomer voorbij is, we gaan natuurlijk langzaam naar Caipirinha gaan we weer toewerken aan een nieuwe single. En ja, wat dat gaat worden, dat is natuurlijk nog een verrassing. Is het een verrassing omdat je het zelf ook nog niet weet of omdat het nog geheim moet blijven? Ja, omdat het nog geheim moet blijven. Ik weet er zelf al wat wordt. Het is in ieder geval wel weer lekker up-tempo ook. Dus dat gaat zeker goed komen.